Hey Aaltje, kist ook Barbara? Ja, ik ken Barbara heel goed. Ja? Waar kist daarvan dan? Van schaatsen. En wist ik wat ze woen had? Ja, Deze is moeilijk. deze is moeilijk, hè? Ja. Gouden medaille. Gouden medaille. Op de 1000 meter. Op de 1000 meter. Ja. Ik zeg het gewoon stiekem vol hoor. Dat is een beetje die tweede coach hoort, hè? Ja. Maar Bob is mijn coach, Ja, zeg. ja. Laten we dat niet vergeten, hè? Maar ik kan je nog wel wat tips geven. Ja. Hoe we die gouden medaille gaan winnen. Ja. Hè? Dat is goed, ja? Dat is goed. Ja. Met de Rennekolaan. Goed ingezwommen. Ja. Ben je warm? Oké. Ja. Spieren warm? Dames, we gaan zo oefenen voor de Special Olympics. Niet iedereen doet mee, maar we kunnen wel allemaal mee oefenen. En dan ga ik jullie tijden vandaag even opnemen hoe snel jullie kunnen zwemmen. Kom maar, Bimmy. Hoofd achterover. Ja. En dat is het. Dat vind ik zo heerlijk. Dat ze doen wat ze leuk vinden. Ja. Ze komen hier ook omdat ze het leuk vinden. Hé, maar als jij start, hè? En je moet zo snel mogelijk naar die finish. Waar denk je dan aan? Weet ik niet. Gewoon nergens aan denken. Ik weet het niet waar Nee? ik aan denk. Je denkt alleen maar zo ik- snel mogelijk naar die Ik denk finish. wel van, als je schoolslag doet, dan denk ik om daar 2 handen aan te tikken. Oh ja, En met boskral 1 hand. Daar denk ik wel aan. Ja. Bob, we staan klaar voor de start. Oké, wat is de tiert? 1:23. Is dit een goede tiert, Aaltje? Ja, dat is een goede tijd. Oké. Is hier een medaille maar winnen, Tingst? Ja, denk het wel. En wie is die favoriete zwemster? Of zwemmer? Ik denk. Pieter van Hogeband. Peter van der Hogeband. Dat meende ik al, ja. Die is wel goed, hè? Ja, die is goed. Die had een soort medailles woen. Ja. Hoeveel medailles is het ook woen? Ik heb wel eens 3 medailles gewonnen. Hoeveel medailles ga jij winnen zometeen bij de Special Olympics? Waar ga je voor? Weet ik niet, eens afwachten. Maar waar droom je van? Weet je wat ik belangrijk vind? Nou, Meedoen vind ik belangrijk. dat is ook heel erg belangrijk. Maar als het beloond wordt met een medaille, dan is het nog mooier, hè? Ja. Het lukt niet altijd. Lukt maar niet altijd? Dan krijgen we een vaantje. Ja. En hoe is Bob als coach? Bob als coach, daar zie je heel goed in. Maar hij maakt het ook wel eens grapjes. Dan kerst ik wel mijn laatje. Maar wie? Maar Bob? Ja. Ja? Dat is wel een grappige man. Oh, jee. die is dat doen, hè? Nou, het komt helemaal goed, Aaltje. Ja, Dus, ja. kom goed. Maar hoe is het met Aaltje, Bob? Hoe gaat dat? Dat zeg ik van Aaltje. Aaltje die komt hier eigenlijk elke morgen en dan is zij zo vrolijk. En nou, dat straalt ze op uw oor. Dus dat nemen wij oor. Ja, Aaltje? Ja, Ja, helemaal neem hier. het door. Ja. Oké, dus Doofie is hij een goede coach. Ja. En jou wil je graag... Ik vind haar een goede zwemster. Nou, dit is toch een topduo. Nou, echt. Ja, toch?